is 4 uur, dit is het Frieske Nijs. Goedemiddag. Minder partijen, wedstrijden regionaler houden en vooral de speelregels net verhoren. Zo moet de keertsport populairder worden. Dat blijkt uit een onderzoek van oud-topkeerster Tjesse Wallendal. Het aantal skogers bij haatklasse partijen is de oude 4-4 maar 20% aangenomen. En dus moet er wat gebeuren. Al jarenlang wordt er binnen het keersboom praat over het verhoring van de speelregels om het keertsen aantrekkelijker te maken zien. Die discussie is nou dus definitief van de baan. Tot dit rapport dat 3000 mensen kunnen meewerken. We hoeven het hier net meer in te zieken. We kunnen misschien als even tegen onder de bal, als die nog wat lichter of zwidder worden moet. Nou, maar voor de rest is het denk ik duidelijk. Het is een speeltje van size eerst uit. De kweerpjellen en de boppenpjellen die laten we staan in het perk. Het verhoren we net, de opslag verhoren we net. Dus dat jouwt aan de andere kant een stuk duidelijkheid en dat is op zich een winst denk ik. In die woord van size worden dadelijk een gesprek met Tjesse Wallendal. De politie zet alles op alles om de man te pakken die in Snits maar een bielen op een toerist inslaan had. Het slachtoffer wie een 41-jarige man uit Eindhoven die begin juli met een vreun op stap wie in Snits. Hij waart maar de bielen in zijn jerm rekken. Voor het televisieprogramma Opsporing verzocht waren nieuw het opnames maken, want de politie wil de zaak gauw oplossen. Nou, we hebben wat oppervlakkige tips binnengekregen. Zoals van, we kennen wel iemand die in zijn auto rijdt. Maar nog net een tip van, nou, die en die had dit feit gepleegd. Want in die nacht, dus van vrijdag 1 juli op 9 juli, weer er wel een protte volk opstritten. Dus ja, daar verbazen wij ons erg horen dat mensen zich net bij ons melden. De politie onderzoekt een inbraak in Haas van Vliegende Tiesdi. Daarbij binnen sieraden stellen die het voor de eigenaar grote emotionele waarde hebben. Een gouden halsketting en een gouden erenbaan binnen erfstikking van de bewoner Mem, die in de oorlog in Auschwitz om het leven gebracht is. De sieraden wie het enigste dat er nog van er hier. De politie wil graag tips hoe de inbraak in het Henstehof in Haas hebben. Op de website Dader gezocht zijn ik foto's van het stel wordt. De Orca Morgan moet net naar een dierenpark op de Canarische eilanden gebracht worden. Dat vindt de Orca Coalitie. Het dolfinarium in Hudderwijk, dat in de Waardzeevong Orca nou zit, heeft de vergunning omvregen om Morgan naar Tenerife te vervieren. Nevens de instanders van het plan is het daarmee de kans voor dat de Orca ooit nog eens waarom gaat naar het libben in het wild. Constructiebedrijf Visser van Veerwouden heeft voor de tweede keer een grote Amsterdamse opdracht binnenhellen. Ja, door al maken Visser een saneemde transportbregen voor de haven in Amsterdam. Dit 200 ton wegende gevaarte is van een moor maar de nederige precisie op transport stelt. Hoe wichtig wie deze opdracht voor je? Ja, als dat Elstien denk ik wel weten, is het wat minder op het moment in gebouw. Dus ja, we bezieken ook om hier en daar overwerk te hellen. Dus we zijn blij dat we dit ook in opdracht hebben. Van het eerst zal het bedrijf onder slag met het maaien van een saneemde weegbunker. Die zal in de haven van Amsterdam gebruikt worden voor het weerjen van Gwot. Het bedrijf verwacht het net dat het project meer burgergelegenheid opsmieten zal. Vierlepper Bart Helmholt heeft juist in Burgum een seizoensrecord sprong. De Burgum kwam daar een afstand van 20 meter en 48 centimeter. Hij werd daarmee net winnaar van het Koningsleppen in Burgum, omdat er deze prestatie in de vaarronde die. De winst ging naar Tevis Hopma van Eerst Him. Die maakte in de finale de vierste sprong met een afstand van 20 meter en 9 centimeter. We hebben daar bij het waar. Joen en vannacht nog een paar buien en halve graden. Morgen begint de dag droog en schijnt te zinnen. En op de meeste plekken bleef dat de hele dag. Het wordt een graad als 21 en er ziet een zwakke noordwestenwind. En dat zag je deze kwartier. Het is dadelijk hier en simmer in Friesland. En ik meld me maar meer Friesnijs aan zoals om 6 uur.